Dit is denk ik de derde keer of zo dat Bjarni zo steward wordt. In de dubbele lounge. Dus Renske mag ik hem proberen. Van Mathilde. Dit is Joep. Hey Joep. Ja, hij leeft nog. Spidey. Hey. Hallo vriend. Ja, dan maar. Wow, guys. Dit is cool. Joeke? Maar ik heb nou hier dus een stroomkastje. En hier het bouwen stroom om in de makken. Dus daar hebben we de stroom op. Joeke, Daisy, Peach. En Glendy. Ja, maar weer racen. Hey. Kom maar, Peach. Nou, krijgt weer die vet leuk ontracen. Glendy.
Nou, ik ga zelf zo bed. En dan zet ik altijd nog even een houtje in de hinders. En nou, het uniek al lekker te kussen. Oh. Ik kan altijd zo even bij haar zitten. Ik vind het helemaal net erg. Ik vind het wel gezellig. Welterusten. Hallo? Ah. Nou, vannacht om 4 uur, toen belde Geertje mij. Van dan moest er even heen, want de voile rent buiten de box. Dus ik hier heen en toen rond Pietje. En heb ik hem gauw in de box staan. En nou, maas betiert, ik ben wekker. Ik zag op de camera. En ik zie dat Piet weer buiten de box is. Dus jij moet ik wel op bedenken, want dit kan gewoon net. Het is heel gevaarlijk. Nou, ik zal haar even helpen. Ziet hij van dat daar niks dan? Blendy? Nee. Hey. De band viel weer nog strak. Hoi. Hier eentje. Sally. Wunder. Uniek. Bjarni. Spidey. Hoi. Bjarni. En Spidey. En Piers is wurg, want die weer ontsnapt. Links op die huid. Dat zei Geertje. Het is natuurlijk een van Johnny. Ja, en Johnny ontsnapt ik altijd. Daar is het van. Wunder, Sally. Uniek. En Rijntje. Geef me nog uit.
Hij is bij de trekker. Bij Wouter. Die. Maar ik heb het hier aan. Piet die denkt dat Glennis die mem is. We hebben wat op verzinnen. Wendy. Peach. Hey. Oh. En Daisy. Kom met je oren. Ja. Hey, Bianni. Hoi. Spidey. Sally. Uniek. Wunder. En Rijntje. Sally en Wunder. Oeh, daar komt de unicorn. En Rijntje. Hallo, Piet. Hey, Glendy. Komt die baby vannacht? Hey.
Waarom zou ze dat doen? Van de mond is dat ik. Hallo? Ik zit hier even. Het is net meer veilig. Hey, het is net meer veilig. Hey. Hier doe ik lezen. Hier zie ik lezen. Hey. Nee. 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 Mooi net, Peach. Hey. Wat mooi net. Hallo, denk aan mij. Hey Glendy. Doei. Ik zal zijn band zetten. Dit dobber. Zodat Piet net werd ontsnapt. Probeer zo. Ja, wat doe je? Nou, daar zit strier voor. Hier zit touwtjes voor. En hier een hek. En Glendy had echt zoiets. Why? Misschien dat hij vandaag dat aas en ik wel heen. Die Johnny. Dus